Goedemiddag, Omnibus. Ja, goedemiddag, is bij Pierre van Hoek. Hallo. Loeserie, ik ga hier een taxiburg besteld. Want ik ga een advertentie gezien. De Omnibus die brengt u op bijna elk moment van de dag, van deur tot deur. Eigenlijk de service van een taxi, maar dan met het verschil dat het veel goedkoper is, waar? En hoe laat wilt u de taxi, meneer? Ik ga hem hier morgen om 11 uur 's morgens bij de kerk in Guttekoop, want daar heb ik een trouwerie. En dan moet hij nog echt hier op een gegeven moment, want daar heb ik weer een begrafenis. Even kijken, maar waar wilt u dus opgehaald worden? Bij de kerk? In Guttekoven. Waar ligt de kerk? In welke straat? Ja, gewoon de kerk in Guttekoven, er is maar één Ja, kerk. Maar Maar- mijn computer die kent niet de kerk in Guttekoven, meneer. Nee, maar ik vraag het niet aan de computer, ik vraag het naar nog, hè. Of jij Ja, dan... dat weet ik, maar ik weet niet waar de kerk in Guttekoven ligt. Nee, maar Ik jij weet hoeft niet toch, welke nee, maar straat je hoeft toch zelf niet te rijden, of wel? Nee, ik hoef niet te rijden, maar ik moet er wel doorgeven aan de taxichauffeur waar u op moet gehaald Ja, maar als je opgehaald moet worden. ja, dat begreep ik, maar als je tegen de taxichauffeur zegt, de kerk in Guttekoven, weet je wie groot Guttekoven is? Dat zit een paar Ja, maar stukken. waar moet u nou opgehaald worden? Bij de kerk in Guttekoven, want daar heb ik hier zijn Daar moet trouwerie. En een opgehaald worden. goede zwager van mij, die moet daar trouwen. Hè. Ja, maar En ik jarenlang is hij vrijgezel geweest. Ze gaan nu eindelijk een keer trouwen, wa? Maar ik kan geen kerk in Guttekoven vinden, meneer. Ja, er is maar één kerk in Ja, maar ik Guttekoven. kan hem niet vinden, meneer. Als Ja, maar ik de adres ervan weet, kan ik hem erin zetten. Maar ik kan hem zo niet erin zetten. Ja, maar jij hoeft het toch niet te vinden? Dan moet de Ja, maar taxichauffeur... ik moet het toch wel aan de taxichauffeur doorgeven waar u opgehaald moet worden. En hoe laat en wanneer. Loeserie, als je nu tegen de taxichauffeur zegt, van de Dat minst... kan ik niet, dan moet ik in de computer zetten, meneer. Maar waarom? Die hoeft toch niet naar de computer te gaan? Dan kan ze Ja, gewoon nog maar op... dan moet wel met de computer gaan, meneer. Het is een deeltaxi. Het werkt zo. Als u een rit bestelt, moet u de adressen opgeven. Dan zetten wij in de computer. En Ja. wat wij in de computer hebben, dat gaat door naar de taxichauffeur. Ah, zo ja. Zo gaat het. Ja, ja. Nou, dan moest... Begrijpt u? Ja, dat snap ik. Begreep ik helemaal goed. Dan moet je gewoon even intikken. Beste taxichauffeur. Namens Pierre van Hoek. Ga ophalen bij de kerk in Guttekoven. Ja, maar ik heb wel een adres van de kerk nodig, meneer. Dat is toch niet zo moeilijk? Weet je wie een kerk troet u? Dat is zo'n heel groot Ik heb gebouw. gewoon een adres nodig wat ik erin kan zetten. Je weet wel, zo'n grote kerk, Ja, weet je wel, ik met weet zo'n wel wat toren. een kerk is, meneer, maar ik Oh. heb een adres nodig. Anders weet Ja, de taxichauffeur niet waar hij moet Of zijn. de jeugd van vandaag weet misschien niet meer wat een kerk is. Ja, dat is een probleem een beetje, snap je? Dus het is gewoon een heel groot gebouw, moet je maar tegen hem, dan zet je dat er Meneer, maar ik in. weet al wat een kerk is. Ik heb het adres van de kerk nodig. Dus misschien kunt u daar even in internet opzoeken of op het telefoonboek. Dan kan ik het erin zetten. Dan wordt u morgen opgehaald. Oh. Werkt dat zo, hoor? Ja, zo werkt het. We moeten een adres hebben. Ja, dan bel ik wel even zangers. Is goed. Dan bel ik mijn moeder wel, die kan me ook ophalen. Ja, is goed. Oké, hoi. Oké, dag.